De beste lui noem is niet koelijk, maar ik moet dat even kwijt. De wereld boven hoe we leven is gewoon kloeten. Gemaakt door lui die denken dat ze een wereldorde kunnen stichten. De wereld vernietigen, de natuur vernietigen, oorlog maken, biljoenen uitgeven en oorlog maken. Terwijl lui een deel van de wereld sterven van de honger. Dat is gewoon klote shit. En wat er lui ook denken. De macht van de kapitalist, de macht van de fascist, het totalitair systeem. Vernietiging van alles wat natuurlijk is. De wereld is krank. En ik denk dat ik een leedje erover kan schrijven wat ik al tientallen keer gedaan heb. Maar wat doen we dan?